Amen. Hein? Dieu soit loué. Alle lof aan God. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Est-ce qu'on peut se mettre pour un moment? Kunnen we even voor een moment zitten? Et là, après, on va passer au service. En we gaan nu door naar de dienst. Que Dieu bénisse l'homme de Dieu Dat God, de man van God, qui vient de van passer zegenen, devant die net ons heeft pour nous geprikt, interpeller du temps. om ons de tijd te leren begrijpen. Vraiment que Dieu vous bénisse. Mogen God u echt zegenen. J'ai béni aussi l'Éternel En ik zegen ook de Heer pour cet honneur, voor deze eer, pour cette grâce. voor deze genade. Comme a dit Bishop, Zoals de bisschop heeft gezegd, d'autres gens devaient passer ici. sommige mensen moesten hier, konden hier ook voor staan. Qu'est-ce qu'on vous a donné? En wat hebben ze ons gegeven? Pour nous donner cet honneur. Om deze eer te kunnen Que krijgen. la gloire lui revienne. Dat de glorie aan hem mag terugkeren. Amen. J'ai béni le Seigneur Ik zegen de Heer pour la présence de tout un chacun de nous. voor de aanwezigheid van ieder van ons. Et surtout pour l'homme de ma vie En vooral de man van mijn leven, qui m'a toujours soutenu. die mij altijd heeft gesteund. Et il est là au milieu de nous. En hij is hier in onze midden. Mon chéri papa frère. Mijn schat, papa van Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Il bénisse aussi dat hij ook zegent. les membres de ma famille. En de familie, mijn La familieleden. grande famille Gloire et Salut. De grote familie, glorie Et en la grande famille redding. de Jésus-Christ En de grote familie van Jezus qui Christus. est là au milieu de nous. Die hier in onze midden Que zijn. Dieu vous bénisse. Dat God jullie zegent. Il bénisse aussi l'évangéliste Mathieu, En ik zeg ook de evangeliste Matou, sa femme, zijn vrouw ainsi que les comités de l'église. en al zijn kerkleden. Parce que souvent dans l'église, Want soms in kerk nous avons des collaborateurs werken wij met mensen samen qui s'imposent aussi. die zich ook verzetten. Non pas elle, Nee, niet hun. non pas lui, Nee, niet hij. mais que la gloire lui soit rendue. Maar dat de glorie aan hem Amen. terugkeert. Nous allons passer au service. We gaan nu door met de dienst. Mais avant de passer au service, Voordat we gaan naar de dienst, je vais parler de quelque chose qui est très important. ik wil ook iets praten dat heel belangrijk Par is. rapport au temps qu'on vient de nous parler. Aan de hand van de tijd, want wij... C'est vrai, la Bible dit de racheter les temps car les jours sont mauvais. De Bijbel zegt dat we de tijd moeten grijpen, want de tijden Et zijn moi slecht. souvent je dis, En ik zeg soms, nous communauté mangalaphone, wij, onze gemeentes, souvent on peut louper ces moments-là. wij kunnen dat mislopen. Par rapport à notre façon de marcher avec le Seigneur. Door onze manier hoe wij wandelen met onze Heer. C'est vrai qu'aujourd'hui beaucoup servent l'Éternel par rapport Het is waar dat velen dienen God aan de hand à van, ce qu'on a vu, aan de hand van wat ze hebben à gezien, ce qu'on nous a enseigné, aan de hand van wat ons onderwijs mais is, non pas par rapport à la volonté de Dieu. maar niet aan de hand van de wil van God. Mais bien aimé, Maar geliefde, si nous faisons ce qui est la volonté de Dieu, als wij doen wat de wil van God is, si tu fais ce qui est la volonté de als Dieu, je doet wat de wil van God is, si tu fais ce qui est la volonté de Dieu, als je doet wat de wil van God is, les hommes peuvent dire que tu es fou. mensen kunnen zeggen dat je gek bent, Mais Dieu dira, maar God zal zeggen, tu fais ma volonté, jij doet mijn wil, je vais te lever. ik zal je verhogen. Alléluia. Amen. Je vais te lever. Ik zal je verhogen. Évangéliste, vous savez, En Matou, evangelisten, want hoe weet u, souvent nous les Africains, soms wij Afrikanen, nous cherchons des églises wij zoeken naar kerken dans des endroits isolés. en in een ruimte waar het Et quelle est afgelegen la is. raison que nous donnons? En waar geven wij voor, wat Oh, reden geven nous, wij? nous aimons chanter, nous voulons We houden mettre van des volumes zingen, élevés. wij houden van hoog Et neder. si nous sommes dans des endroits isolés, Als we op afgelegen plekken il zijn, n'y aura personne qui viendra nous déranger. zal niemand ons lastigvallen. Mais le Dieu que nous servons, Maar de God die wij dienen, il s'appelle Emmanuel, hij heet Emmanuel, Dieu au milieu de son peuple. God midden in zijn volk. Et nous comme église, En wij als kerk, nous devons être au milieu de son peuple. wij moeten midden in zijn volk. Cette ville de Sridam, Deze comme vous êtes entouré de ces peuples-là, omdat je omgerekend staat door le deze volk. conseil que je veux vous donner cet Daar giet ik je après-midi, zal geven deze middag, d'implanter sa présence ici. om zijn aanwezigheid hier te De lui dire, planten. Emmanuel vient et règne Om te ici. zeggen, Emmanuel, kom en Et heers. quand il régnera ici, En wanneer hij hier zal heersen, j'ai vu des blancs nous photographier. ik heb gezien blanken die foto's van ons Avant, maken. quand je suis entré, je croyais, Toen ik eerst kwam, dacht ik van, ha, les blancs sont à notre service. blanken zijn in onze dienst. Oh, ils sont venus par l'enquête. Ze zijn gekomen voor onderzoek.
Mais le jour viendra. Maar de dag zal komen. Le jour viendra. Zal een dag Ces breken. blancs-là ne viendront plus pour enquêter. Ze zullen niet meer komen om te Mais ils onderzoeken. viendront pour glorifier notre Dieu. Maar ze zullen komen om onze God te verhogen. Parce qu'il est aussi le Dieu de ces Hollandais-là. Want hij is ook de God van deze Nederlanders. Alléluia. Et l'église En de kerk, de premier-né de eerstgeboren, ici à Schiedam. hier in Schiedam. Je viens aussi avec quelques conseils. En ik kom ook met enkele adviezen voor jullie. Nous sommes dans le livre de Exode. We lezen het boek van Exodus. Alléluia. Exode chapitre 25. Exodus hoofdstuk 25. Et si vous me suivez, si vous suivez mes conseils, Als jullie naar mijn adviezen zullen luisteren en un volgen, jour on aura des blancs dans cette église. één dag zullen we blanke mensen in deze Les kerk hebben. Hollandais, les voisins que vous voyez tout autour, Nederlanders en alle buren wat jullie ils zien, viendront servir Dieu dans cette église. zullen God komen dienen in deze kerk. Exode chapitre 25. Exodus hoofdstuk 25. Écoutons la parole du Luister Seigneur. naar het woord van God. Honorons quand même la parole du Seigneur. Eer het woord van God. Je lis au nom de Jésus. Ik lees de naam van Jezus. L'Éternel parla à Moïse et dit, parlez aux enfants d'Israël qu'ils m'apportent une offrande. Vous la recevrez pour moi de tout homme qui le fera de bon cœur. Voici ce que vous recevrez d'eux en offrande. De l'or, de l'argent, de l'airain, des étoffes teintes en bleu, en pourpre, en cramoisi, du fin lait et du poil de chèvre, des peaux de bélier teintes en rouge et des peaux de dauphin, du bois d'acacia, de l'huile pour le chandelier, des aromates pour l'huile d'onction et pour les parfums dorifiants, des pierres d'onyx et d'autres pierres pour la garniture de l'étoffe et du pectoral. Ils me feront un sanctuaire et j'habiterai au milieu d'eux. La parole du Seigneur. De woord van de Heer. Alléluia. C'est ce que Dieu nous demande cet après-midi. Dat is wat God aan ons vraagt deze middag. Et ce que Dieu nous demande, En wat God aan ons vraagt, si nous les donnons, als wij dat geven, si nous les donnons, als wij dat zullen les geven, blancs viendront servir Dieu dans cette église. blanke mensen zullen God hier komen Les dienen. gens qui sont dehors viendront servir Mensen Dieu die dans cette buiten zijn, die église. zullen God komen dienen in deze Même kerk. ceux qui nous accusaient, Zelfs degenen die ons gaan ceux qui sont allés aanklagen, trouver même des policiers, die stel naar de politie zijn gaan, ils viendront servir Dieu dans cette église. zullen God hier komen Et dienen. l'histoire va changer. En de verhaal zal Parce veranderen. que Dieu veut habiter au milieu de nous. Want God wil in onze midden Mais wonen. ce qu'il a besoin, Maar wat hij nodig heeft, l'offrande een geschenk, qui vient d'un homme qui a un bon cœur. die komt van een mens met een goed hart. Alléluia. Alléluia. Amen. Un bon cœur. Een goede hart. Motema ya malamu. Een goede hart. Oyebi na église toana bato mosusu bayaka Weet je motema dat- mabe. Wij hebben in de kerk mensen die komen met een slechte hart. Alléluia. Lokola ye asa kota, Omdat hij al binnen zit, alingi bato mosusu bakota te. wil dat andere mensen ook binnenkomen. Lokola ye akangama na pasteur évangéliste, Omdat hij gehecht is aan de alingi pastoor mutu evangelist. mosusu apusa na pembeni Hij te. wil dat er iemand anders in de buurt komt van de Asala evangelist. nzambe propriété privée na Hij ye. heeft van God iets van zichzelf gemaakt. Nzambe apo na bato nyonso. God is van iedereen. Mindele, Voor blanken, bato mwindu, voor donkere ya mensen, rouge ya noir. rood en zwart. Alléluia. C'est la fête, non? Het is toch feest? Amen. Poto ça la fête. Om feest te kunnen Il faut vieren, biloko kolia ezala. er moet voedsel zijn, Il faut masanga ezala. er moet drank Il zijn, faut musique ezala. er moet muziek zijn. Alléluia. Et pasteur ayela biso biloko kolia. En de pasen komen al met voedsel. Peut-être nga na yeli o masanga. Misschien kom ik met de drank, Alléluia. Poto ça la fête. zodat we een feest kunnen vieren. Nzambe alobi yebisa bana Israël. God zegt tegen de volk van Israël Et yebisa na bato oyo bana motema ya malamu. en zegt tegen mensen die een goede hart hebben, Bamemelanga offrande. dat ze geschenken voor mij moeten C'est meebrengen. vrai lelo offrande Het is l'église. waar, het is dat geschenk van daar in de kerk. Ozorango kaka l'argent, l'argent, Jij l'argent. denkt alleen dat het geld is. Ça fait aussi partie. Het heeft ook zijn deel. Cela aussi est très capital. Dat is ook heel erg gunstig. Sans l'argent dans l'église, Zonder geld in de kerk sala nzambe koko avancer. kan de werk van God niet vooruit Sans gaan. l'argent na kati ya mokili oyo, Zonder geld op dit wereld, tokozonga na système ya troc. dan zullen we, Oyo aza na mungwa apesi nga. dan zullen we weer teruggaan in het oude systeem. Als jij zout hebt, ik geef jou vis enzovoort. Alléluia.
Alléluia. Ezaka likambo koteka na kosom. Het heeft alleen te maken met verkopen en Mais verkopen en kopen. l'offrande que je vais parler cet après-midi. Maar de geschenk waar ik praat over, Eza offrande oyo nzambe azosenga yo moto. het is een geschenk die God aan jou mens. Alobi tala biloko yo kozwa. En hij zegt, kijk wat jullie moeten Na geven mutu amotema malamu. van degene die een goede hart heeft. Biloko yo kozwa epai na bango. Dingen die je van hun moet nemen. D'abord ozala or. Dan eerst is het goud. Alléluia. L'or. Goud. Que représente l'or dans l'église, dans la parole? Wat stelt goud voor in de kerk? L'or représente la gloire de Dieu dans l'église. Goud stelt voor de glorie van God in de kerk. Alléluia. La gloire de Dieu bien-aimé. De glorie van God. Il faut être quitte dans l'église. Het moet in de kerk Et pour que zitten. gloire dans Nzambe quitte dans la En église. zodat de glorie kan komen in Et de donc kerk. dépendre dans mon thème na oya Is malamu. het afhankelijk van jouw goede hart. Soko yena mon thème ya mabe. Want als jij komt met een slechte hart, Que mon Nzambe moyen quitte dans l'église. dan is het onmogelijk voor de glorie van God te komen. Bible Moïse asilisi De kosala Bijbel zegt, tabernacle. toen Mozes klaar was met de La tabernakel, gloire de Dieu était descendue. de glorie van God kwam. La présence de Dieu était là. De aanwezigheid van Parce God que Dieu was veut daar. habiter au milieu de nous. Want God wil in onze midden wonen. Tosali Nzambe habiter na kati ya Want église. als we ervoor zorgen dat God in onze midden kan komen wonen, Ozanga bato na esika oyo. zullen we geen ruimte Okomona meer. ba couleur nyonso. Zullen we alle kleuren Parce que zien hier. c'est lui qui est le créateur. Want hij is de schepper. Kela mindele, Schepper van de akela blanke. bato mwindu. En hij heeft de donkere mensen gemaakt. Milimo nyonso bien aimé. En alle geesten, Nzambe mutakela yango. Et alle c'est mensen, lui qui a alle le mensen heeft dernier hij mot à gemaakt. koloba. En hij heeft het laatste woord om te zeggen. Alléluia. Alléluia. Kitisa nkembo na Nzambe l'église. Zorg ervoor dat de glorie van God in de Et kerk pour que komt. nkembo na Nzambe kita na kati ya église. En zodat de glorie van God kan komen in de Il kerk, faut ozala na Nzambe. je moet God hebben. Soko wana Nzambe te. Als je geen God hebt, Moyen nkembo na Nzambe kitesa. dan kan de glorie van God ook niet L'église komen. oyambaka bato mosusu baye na église. Want we ontvangen sommige mensen in de kerk. Aya na eka ata mosusu mpo ya koteka. Diegene is alleen maar gekomen om te verkopen. Aya na eka ata mosusu elamba ya sika batongeli nga funa. Hij is alleen gekomen omdat hij heeft nieuwe kleren, er is nieuwe kleren voor hem genaaid. Dat moeten mensen zien. Kati na yo oza na Nzambe. Maar in jou heb jij God. Alléluia. L'or. Goud. La gloire de Dieu. De glorie van God. Gloire à Nzambe bien-aimé. De glorie van God, Ils ont geliefde. dépendre na bâtiment oyo te. Het is niet afhankelijk van deze La gebouw. gloire de Dieu. Maar de glorie van God Ils ont dépendre na bato oyo bavandi na kati. is afhankelijk van de mensen die in de kerk komen. Soms denken wij, als we naar de kerk gaan, Nzambe aza wana. God is er al. Tete. Nee. Nzambe akati na yo. God is in jou. Yo mutu ozotambusa ye. Jij bestuurt hem. Yamana bake banovanda so na bandako bato batongi. Daarom zei hij gaat niet meer wonen in gebouwen die mensen Vanda bouwen. na kati na banzoto na Maar hij gaat biso. in onze lichaam wonen. Etango yo memi Nzambe kati na yo. En wanneer jij God in jou bent, Bisika nyonso ozokende. overal waar je naartoe La zal gaan, gloire de Dieu descend. de glorie van God zal Bisika dalen. nyonso ozokota. Overal waar je naar binnen zal Ntango na gaan, Nzambe ezokita. de glorie van God Ntango zal dalen. bazoyemba bien-aimé. Wanneer ze zingen, Modele yo ozoyemba. de manier waarop jij zingt, Nkembo na Nzambe ezokita. de glorie van God Ntango daalt. bato bakomi na moment ya koprie. Wanneer mensen het moment Modele van yo bidden ozobondela. aanbrengt, de manier waarop jij Nkembo na bidt, Nzambe de ezokita. glorie van God zal dan dalen. Nzambe azopere le miracle. En God zal dan op Toaki maladi azwi lobiko. iemand die ziek was, die krijgt Toaki na genezen. problème azwi solution. Iemand die komt met een probleem, krijgt de Ye basa oplossing. kobima libanda ke nopesa témoignage. En diegene zal naar buiten gaan om Abi getuige depuis te geven. nakota l'église wana. Sinds ik in die kerk ben gekomen, Ah, namoni la présence de Dieu. ik heb de aanwezigheid van God Namoni gezien. la joie du Ik Saint-Esprit. heb de vreugde van de Heilige Et Geest n'a beleefd. demeuré. En ik zal daar blijven doorgaan. Alléluia. La gloire de Dieu. De glorie van God. Alobi lisusu une offrande. En hij zegt nogmaals voor het geschenk, Tomemela ye l'argent. we moeten zilver C'est meenemen. vrai l'argent. Het is waar, zilver, Mbongo. geld. Nango mbongo leo na nakota ngo sur le plan spirituel te. Geld, ik wil het niet op een geestelijke manier Na nakota bespreken. nango penza na mbongo sur le plan de mbongo. Ik wil het echt bespreken op een vleeselijke manier. Alléluia. Amen. Yesu asomba biso Jezus heeft ons vrijgekocht na makila met zijn bloed. de sang. De bloed. Alléluia. Amen. Yo lokola moto na masumu. Jij die zondenaar die jij bent. Yo lokola moto na masumu. Jij die zondenaar bent. Il fallait que Jésus puisse donner l'argent. Jezus moest geld geven. Mais l'argent na ye ezalaki ya makaso te. Maar zijn geld was niet van deze papierstuk. L'argent na ye ezalaki son sang. Maar zijn geldstuk was zijn bloed. Nani na kati na biso akozwa ons? makila Wie van ons kan zijn bloed alobi boboma nga dood mij, mpo bato nyonso bakufa. zodat al deze mensen kan worden gered? Aza te. Er is niemand die dat kan zeggen. Alléluia. elelo na église abata mangala En vandaag in de Afrikaanse gemeentes, epai na biso na kwa koteya mbongo te.
In mijn kerk kan ik dat niet eens spreken. Nabanga mingi. Ik heb heel veel vrees om dat te Mais je doen. ne sais pas pourquoi le Saint-Esprit a permis. Maar ik weet niet waarom de Heilige Geest mij daartoe Ça staat. n'était même pas la préparation. En ik had het ook niet eens voorbereid. Alléluia. Alléluia. L'argent. Geld. L'offrande de Zabazo 5. De geschenk die God vraagt. Na batonité mamala. Van mensen met een goede hart. Toi ni toko salka ke to ababola. Waarom moeten we ons gedragen alsof we arm Toi zijn? ni communauté na biso faut vivre ka lokola babola. Waarom moeten wij leven als arme mensen? Toko vivre te lokola bato ba yamba Yesu. Waarom kunnen wij niet leven als mensen die Jezus hebben ontvangen? Bato Yesu akufela. Voor wie Jezus is Et gestorven? tant zo kota na kati église. En wanneer ze naar de kerk gaan, binnen gaan, À valoriser le prix que Jésus a donné sur la croix. en geeft hij waarde aan de prijs die Jezus heeft À gegeven. cause de la reconnaissance. En door die dankbaarheid, Alors bien quand même 100 € et kokani na yango. en hij zegt God zelf, 100 euro is niet eens genoeg. Moi qui méritais la mort. Ik die de dood had verdiend, Moi qui méritais la condamnation. ik die een veroordeling had Est-ce que vous verdiend. voyez que ça ba musu Weet jullie, babala ka pona ngolo Yesu. weet je dat sommige mensen alleen maar getracht voor de glorie Selon uit le God te plan gaan. ya monde ya ko bala te na vie. Als het lag aan de wereld zou hij niet eens trouwen. Soki azalaki libanda ya bonzambe mutu ala ngai ko bala te. Als hij buiten God dan zou diegene niet eens trouwen. Ah, otali pe bote pe za na ngote. Je kijkt naar diegene heeft niet eens een Otali schoonheid. pe taita ya pe malonga te Je babala. kijkt naar die figuur, diegene heeft ook Mais niet tu eens n'as een pas koti na bonzambe. Maar sinds hij in een Abandi ko prier. Maar sinds hij in Abandi de ko God seka gekomen ma en hij begint te beginnen en God heeft genade te Mobala ya honoré ye. en een man komt en die eert haar. Ah église. Kerk. Hey. Alléluia. Alléluia. Taliana batu musu poto ko kokoma ngote. Er zijn sommige mensen in Europa zouden ze niet eens komen. Ebele ba kufi na nzela ya Maroc. Veel zijn gestorven in Marokko. Ebele to kufeli mwana na Russie. Heel veel zijn gestorven in Po Rusland. ana posa aya na poto. Omdat hij hier in Europa wil Mais komen. yona ngato ya na poto. Maar jij en ik, we zijn in Europa Kaka gekomen. poto kangama ki na prière. Omdat we alleen maar bleven Zambe bidden. salela ngangolo na yo. God, doe u mij Zambe genade. tala libota na ngamo bimba babola. Heer, kijk naar mijn Zambe salela ngama na yo. Heer, handel naar Zamba tali na se ayo ki libota ni na maya miso. God, kijk naar de, kijk op Alebia ange Michael. En hij zei, engel, Va intervenir pour ce cas. ga iets doen voor deze Allez, libère les voor deze billets. geval. Kotisa ina poto. En laat hem naar Europa binnengaan. Et en retour, En voor terug. quelle est l'offrande que nous apportons? En als teruggave, wat is de geschenk die wij hem geven? Quelle est l'offrande que nous apportons? Wat voor geschenk geven wij aan hem? Hey, biso ba mususu ovandi ozosala na mero olobi nzambe. Zo wij zonder wij werken in de gemeente zeggen God, Kaka ngai oyo. ik, Kolo. Heer, Nga nani? wie ben ik? Et quelle est l'offrande que je lui donne? En wat voor geschenk geef ik aan hem? Amen. Ozwa mukanda. Je hebt die verblijfsvergunning gekregen. Passeport ozotambola. En een paspoort waar je mee wandelt. Yebisa ngo mérite yango na nini? Zeg tegen mij, aan wat heb je dan verdiend? Ngolo. Het is alleen genade. Et en retour, En voor quelle teruggave, est l'offrande que je donne à mon Dieu? wat is het geschenk die ik geef aan mijn God? Alléluia. Alobi l'argent Hij zegt geld. qui vient d'un homme. Die komt van een mens Oyazana un bon cœur. die een goede hart heeft. Et yango likambo ya bato santé. Het heeft niets te maken met 100 personen. Nee. Ya likambo bato bana motema na. Maar het gaat over mensen met een goede hart. Bato bakolo ba makambo nzamba salela. Mensen die kunnen zeggen, dingen die God voor mij heeft gedaan. Na na pri na pesa tensa. Ik heb geen prijs om te geven, God. Zwa ya motu ya ona pesa. Neem het genuttigst die ik aan u kan geven. L'argent. Geld. Tozo bandelo front. We beginnen opnieuw met het collecten. Alléluia. Tozo bandelo front. We beginnen opnieuw. Telemana. Sta op Mikota kati na yo. en ga in jezelf. Tala motema na yo. Kijk naar je hart. Soki ya malamu te. Als het niet goed is, Yebisa nzambe bongola motema. zeg God, bekeer mijn hart. Nzambe longola ya mbindo kati na nga. Haal het onrein uit mijn hart. Tongi to bandelo front. We gaan opnieuw beginnen met de collecte. Alléluia. Ifaki na teya. Ik moest eigenlijk preken, Mais tongi to banda ya sika. maar we willen opnieuw beginnen. Oyo elekaki eleki. Wat gebeurd is al gebeurd. L'homme de Dieu abi na biso ina nese eleki. De man van God zegt, 1 jaar is al Tongi voorbij. to banda siko makambo ya sika.
We willen niet nieuwe dingen beginnen. Parce que tu veux conquérir le monde. Want we willen ons zich vergelijken met de wereld. Conquérir le monde, tu sais que tu We kunnen niet ons vergelijken met de wereld als we iedere keer gaan vragen en smeken. Alléluia. Geef mij. Mais tu veux conquérir le mokili. We kunnen alleen maar ons vergelijken met de La wereld. puissance au toi n'ango molimo Met de kracht die wij hebben van de Heilige mais Geest. aussi la puissance ya biloko toi nango. Maar ook met de kracht die we van de dingen die Ouais, wij mais bezitten. pour pas banga ye na mokili. Iemand die leeft ons zodat mensen vrees voor hem Akoza krijgen. na ye mokuse. Hij kan klein zijn, Mais makambo nango na kati na ye. maar dingen die in hem zitten. Bandako aza nango. De huis die hij bezit, Mituka o aza nango. de auto's die hij heeft. Mutu abikeba na mokuse wana. Diegene zegt, let niet op omdat hij klein is. Omone mokuse ndenge Zie wana. hem niet zo klein, hè? Ah mutu munene. Hij is een grote Ah persoon. munene. Hij is heel groot. Omona mutu moya mulai lokola nga. Je ziet iemand die lang als Nene ik, lokola nga. breed als ik. Na batu na ngeku makambo te. Ze vragen me helemaal niks. Yaka nini lote. Diegene heeft toch niks. Kolekisa loko tutangu. Verspil je tijd niet eens. Mwe pana uzwe loko. Want bij hem zal je niks ontvangen. Alléluia. Mama Giselle yaka. Moeder Giselle komt. Zwa miko. Neem de microfoon Limela biso louange. en zing een lofzang voor ons. Tongi topesa offrande. Want we willen opnieuw geven van God. Alléluia. Amen. Alléluia. Oh, l'air de la victoire a sonné dans mon cœur, que Jésus soit loué. Oh, l'air de la victoire. De la vérité a sonné dans mon cœur, que Jésus soit loué. Dans la vérité, dans la vérité, oh, dans la vérité, dans la vérité, de la vérité a sonné dans mon cœur, que Jésus soit loué. Oh, l'air de la victoire. De la vérité a sonné dans mon cœur, que Jésus soit loué. Oh, Jésus-Christ soit loué. Dans la vérité, Oh, Jésus-Christ soit loué. dans la Oh, vérité, le roi de gloire soit loué. dans la vérité, Le Tout-Puissant soit loué. dans la vérité. Oh, tu vas faire encore. Je vais faire Oh, encore, tu vas nous bénir. je vais nous bénir, Oh, tu vas faire encore. je vais faire encore. Alléluia. Il guérit les maladies, ressuscite les morts. Il est puissant pour sauver, il ne change pas. Dieu va faire le miracle, les prodiges. Dieu va faire encore. Il est le roi. Il est le roi. Désormais, avec toi je dirai à jamais. Il est le roi. Il est le roi. Désormais, avec toi je dirai à jamais. Il est le roi. Dans la vie de tous les temps. Le roi. Oh, la victoire m'appartient. Désormais, avec toi Jésus, je régnerai à jamais. Maintenant tu acclames Jésus. Tu acclames le roi des rois. Merci voor Tu de acclames le Seigneur des seigneurs. Merci voor de Heer. Alléluia. Amen. Là maintenant je vais clôturer dans Romains 12. En nu wil ik afsluiten in Romeinen hoofdstuk Je 12. vais t'exhorter encore, bien-aimé. Ik wil je een kleine mededeling Par geven. la compassion de notre Dieu, De medelijden die God met ons à heeft. offrir ton corps Om je lichaam te geven comme un sacrifice vivant, als een levende offer. saint et agréable Heilig en aangenaam. à Dieu. Aan God. C'est ce qui sera de ta part Dat zal je geven van un jou. culte raisonnable. Dat is een goede kerk. Alléluia. Bien-aimé, dans cet endroit, Geliefde, in deze ruimte. l'offrande que nous pouvons encore donner à notre Dieu, De andere offer die we aan ons God kunnen c'est geven. la vie. Het is het leven. Alléluia. On doit vivre. We moeten Là où il y leven. a le Saint-Esprit, In il y heilig. a la vie. In heilig is Là où il y a leven. Jésus, Waar Jezus il y a is, la vie. is er leven. Lazare était mort.
mort. Lazarus was dood. Jésus n'était pas là. Jezus was er Mais niet. quand Jésus est arrivé, Maar toen Jezus kwam, là où on a mis Lazare, waar Lazarus Lazare est revenu en vie. en Lazarus kwam in Si toi leven. tu as Jésus, Als jij Jezus tu hebt, vas apporter la vie dans cette église. zal jij leven brengen in deze kerk. Alléluia. Alléluia. Ne faisons pas cette église les églises de Baluba. Maak niet van deze kerk van een Afrikaanse stam De Baluba. Baluba. Vous savez, là où il y a des Baluba, Weet je waar Baluba zijn? Ze zijn alleen maar hoogmoedig. Ik ben de baas. Ik ben de baas. De Muluba zouden van heersen. Alléluia. Ook niet van Bangala. Alléluia. Mongala. Akansaka Mobutu. Ik denk altijd aan Mobutu. Alléluia. Van de president. Alors, de belle vérité na munoko. Ze praten heel veel waarheid uit de mond. Ik ben een Mungala. Ik ben heel open. En hun verpesten juist dingen. Alléluia. Als je dat in kerken van Bandung doet, dan zal je echt lijden. Ook al behandel je hem hoe dan ook. Die blijven alleen maar slaaf. Die zeggen, mijn baas, kunnen we hier met dit kunnen we niet zo handelen? Hij geeft nooit een idee. Zoals u het wilt, pastor. Zoals u het wilt, pastor. En de kerk zal sterven. En van Congo, Jezus. Hey. Pasteur Makabo, dimanche passé. De pastor wat hij me vorige keer had gedaan. Die afgelopen zondag. En dat probleem was die moeder pas om had aangedaan. Afgelopen. Halleluja. En als je alleen maar Angolees is, het niet kerk? Mijn kerk, mijn geld. Moet ik dat in de kerk geven? Zodat ze heel groot kunnen worden. Geef 50 cent aan de kinderen zodat ze kunnen zetten. De kerk zal alleen maar niet voor maar we moeten zorgen dat de kerk van Jezus hebben. We moeten de kerk van Jezus hebben. Neem een goede geschenk. Een geschenk. Dat is zorgen dat als heiden die binnenkomen. Zeggen nee, Jezus heerst hier in de midden. Jezus is hier levend. En mensen krijgen leven. Amen. Mogen God jullie zegenen. Ze hebben gesproken over de tijd. En nu? Alléluia. En we roepen nu de bisschop. Dat hij ook voor zodat we in die service kunnen brengen. Om deze ik had met de evangelist gesproken. Ik zei, ik kom niet voor het gebouw. Ik kom voor de kerkleden. De kerk moet veranderen, liefde. We moeten niet doen omdat daar zo dat ook doen. We moeten het doen aan de hand van de visie en de visie die God ons heeft gegeven in deze kerk, in deze tijd en in deze stad. Alléluia. Ik geef de microfoon even aan de bisschop. Alléluia. En réalité, je ne devais pas aux hommes sur le micro. Amen. Nous allons. Wij gaan. D'abord, nous avons suivi une belle exhortation. Hein? We hebben een mooie mededeling gekregen. Que c'était très bien. Hein? Het was echt goed. Digérez-moi bien. En laat het hier intreden. Mama, Gisela Loba qui bien après. Niet van mama Gisela had goed gesproken en dan? C'est que plusieurs podés à maman Gisela Loba qui bien. C'est que plusieurs podés à. Het is niet belangrijk dat mama jij goed heeft gesproken, maar het is belangrijk wat jij daarna mee gaat doen. En ik was stil, ik zat goed te luisteren naar haar. Alléluia. Nous allons maintenant prier pour l'église. En we gaan nu bidden voor de kerk. Nous allons faire ce travail en 2 étapes. We gaan deze werk in twee delen doen. La première étape. De eerste deel is. Nous et les hommes de Dieu qui sont là. Wij en de mannen van God die aanwezig zijn. Nous allons prier pour l'assemblée des premiers-nés. We zullen bidden voor deze gemeente eerstegeborenen. Et après. En daarna. Nous allons prier pour le visionnaire de l'église. We zullen bidden voor degene die de visie heeft van deze kerk. Celui que Dieu a donné. Hij. Le message. Die de boodschap heeft gekregen. Le modèle du tabernacle. Ce que nous appelons communément l'apôtre. De apostel. De l'œuvre. Van het werk.
Nous allons prier pour lui We gaan bidden voor hem. et nous allons prier En we gaan bidden pour sa femme. voor zijn vrouw. Ah, d'accord. Voilà, il y a quelque chose d'important, heureusement que... Er is iets belangrijks. Remets le micro. Voilà. Tous ons c'est papa, pasteur, micro. We geven eerst de Pour microfoon. une étape qui doit intervenir avant le Dat service que nous allons pour. hij moet eerst iets doen, iets zeggen voordat we naar de volgende stappen gaan. Amen. Hein? Je crois que l'Esprit de Dieu est en train de nous conduire. En ik geloof dat de geest van God ons bestuurt. Je crois qu'on a aussi besoin de quand même Ik geloof dat we ook nodig hebben. vraiment un peu l'histoire de l'Église. We hebben behoefte om te luisteren naar het verhaal van deze kerk. Oui, on vient de parler d'une année, We hebben gesproken over 1 jaar geleden. 365 jours, Over 365 dagen. et on veut aussi connaître les visionnaires, We willen ook degene kennen die visie heeft gekregen van deze kerk. comment Wat les choses gebeurd ont is. commencé Hoe de dingen zijn begonnen. et où on est maintenant. En waar we nu zijn. Pour cela, En voordat. nous voulons appeler notre Omdat. sœur Nissa. We willen onze zuster. Si elle est là, applaudissons notre Dieu, c'est Anissa. Zuster Anissa roepen. Comment elle va arriver ici, nous applaudissons notre Zij Dieu. komt hier en we applaudisseren voor onze God. Sûr et certain, c'est vraiment une fille de la maison. Zij is echt de kind van de Elle kerk. connaît bien l'histoire de la maison. Zij kent goed de Et verhaal van het huis. elle va parler un peu de l'histoire de l'église au nom de Jésus. Applaudissons notre Dieu pour notre sœur Anissa. Que Dieu vous bénisse. Over het huis van God. Amen. Notre Dieu est bon. Onze God is goed. Il est merveilleux. Hij is geweldig. Il met toujours la joie dans les cœurs de ses enfants. Hij geeft altijd vreugde in de hart van zijn Il le kinderen. sait. En hij doet het. Il le fait très bien. En hij doet het goed. L'histoire de cette église, De verhaal van deze kerk, comme toute histoire, zoals elke verhaal, de toutes les façons, en premier lieu, comme le modérateur vient a dit, zoals de gebedsleider en heeft premier gezegd, lieu, que la présence de chacun, c'est pour remercier Dieu de de aanwezigheid tout ce van qu'il a iedereen fait, hier de is, l'enfant qu'il nous a donné, is om God te qui est en bedanken outre l'église, voor deze à peine kerk. en l'occurrence. Amen. Notre enfant, nous allons poser d'abord la question, est-ce que c'est un Onze enfant kind. désiré ou pas désiré? Is onze kind gewild of niet gewild? Et comment est-il né? En hoe is hij geboren? Nous avons une illustration parfaite We hebben een goede illustratie de la naissance de notre Seigneur Jésus-Christ. van de geboorte van onze Jezus Christus, van onze Heer Jezus Christus. À titre de rappel, je voulais dire, Ik vond het quand l'ange de Dieu s'est révélé à sa servante Marie, toen de engel verscheen aan de dienaar Maria en lui disant que en ze zeiden tegen tu haar, porteras en toi je zal een et kind tu dragen, enfanteras un fils, je zal een zoon dont krijgen le nom sera en de naam moet je geven. Jésus-Christ de Je moet de Nazareth. naam Jezus geven uit Il Nazareth régnera en hij zal heersen éternellement sur la maison de Jacob. voor eeuwig in de huis van Jacob. C'est de la même manière. En het is op Il diezelfde s'est wijze, révélé à sa servante. zo verscheen hij zich ook aan Comme il est le Dieu qui ne aan change Maria. pas, En omdat de hij een God is die niet circonstances verandert, évitant, hij is een hier, God aujourd'hui et van de tijd en éternellement. Il se omstandigheden. révéla aussi à son serviteur En hij verscheen ook aan zijn en dienaar lui disant, en tegen hem zeggen, mais tiens, regarde un peu ces gens-là kijk hier, qui kijk sont op en train hier. de errer avec des matelas. Ze Dans la wandelen, rue. ze wandelen met matras op weg Désespérés. en ze hebben geen hoop meer. Ils cherchent un conducteur. En ze zoeken naar een bestuurder. Et le conducteur que j'ai choisi, En de, c'est toi. en de bestuurder die ik heb gekozen, dat ben jij. Son serviteur dit, En zijn dienaar zegt, qui suis-je alors? wie ben ik dan? Il se pose maintenant la question. En hij vroeg zich Mais altijd en se posant vragen. la question, En tijdens dat hij zich een en vraag fait, stelde, c'est was la peur afstellen. qu'il a. C'est la peur de l'inconnu. Hij was bang voor het onbekende. L'inconnu, c'est quoi? C'est Wat is la het onbekende? c'est ce qu'on ne sait pas qui va arriver. Want het is On a des appréhensions omdat je sur niet weet ça. wat er gaat gebeuren. Et Dieu, pour En God, confirmer om te bevestigen sa révélation, zijn opwekking, il se montra encore à d'autres personnes en hij vertoonde zich ook aan andere mensen. dans la même pensée. Met dezelfde gedachten. Cette fois-ci, il montre une clé En deze keer liet hij La zich een sleutel zien. Een de la sleutel. porte d'un local. Een sleutel van een gebouw.
Mais son serviteur se dit encore. En zijn dienaar vroeg zich eigenlijk weer opnieuw af. Il se pose encore toujours des questions. En hij bleef zich eigen vragen stellen. Dieu dit, God zei, t'inquiète. maak je niet zorgen. Comme il a toujours rassuré ceux qu'il a toujours choisis. Omdat hij altijd degene verzekert die hij heeft Ne geroepen. crains rien car je suis avec toi. Wees niet bang, want ik ben met jou. Il montre à son serviteur En hij laat dan zijn dienaar zien. dans le livre d'Ésaïe 60, In le het boek verset 1. van Jesaja, Il dit, hoofdstuk 6. lève-toi, Hij je zegt, suis "Sta avec op, toi. ik ben met jou. Car la lumière arrive. Want Et jouw la licht komt. gloire de l'Éternel sera avec toi. En de glorie van God zal met jou Là, zijn. il prend conscience, il se dit, En daar kreeg hij kennis bij. sûrement c'est vrai. En hij zei, ja, het is echt waar. Qui suis-je alors pour refuser l'appel de Dieu? Wie ben ik dan om de roeping van God te Quand il m'a dit weigeren? sa servante Marie, En zo zei de dienares van God, je suis ta Maria, servante. ik ben uw dienares. Je suis ta servante. Ik ben uw dienares. Qu'il me soit fait selon ta parole. Dat u mogen doen hoe u Et wilt. là, En daarmee, Dieu, comme c'est un Dieu, God, omdat hij een God il is, donne toujours à ses enfants, quand il donne la vision, omdat hij altijd il geeft, donne altijd, assurément hij geeft hoe hij het onze la kinderen geeft. provision. Hij geeft hoe hij Mais onze cette kinderen provision est geeft. où? En hij geeft Cette ook provision est dans nous, enfouie Eh dans ben, nous que nous ne voyons pas. Ce sont des eh ben, capacités, des moyens Het is de que Dieu mogelijkheid donne à notre disposition die hij aan ons geeft pour amener à bien une tâche qu'il nous a signée. voor een taak die hij ons geeft. Et voilà, En zie, peu à peu, en et langzaam, sûrement, lentement et sûrement, en langzaam en toch wel, nous commençons à trouver, à Ah, ouais. chercher un endroit. wij zochten Et een par sa ruimte. grâce, En door zijn il nous a genade donné un endroit. heeft hij ons een ruimte Et gegeven. voilà, nous commençons Ok. maintenant, nous allons commencer à prier. En zo kunnen wij beginnen Mais met cela bidden. vient encore. En deze komen er alsnog. C'est bien qu'on a commencé le premier culte. Het is goed dat we de eerste dienst hebben begonnen. Maar deze kind, onze kerk. Hoe Dieu moet se je révéla encore à son fils. En God verscheen zich op naar zijn zoon. Hij zei, maak je niet druk. Il nous montre encore le livre d'Hébreux, En hij laat het boek van Hebreeën le zien. chapitre 12, dans le verset 23. Hoofdstuk 12, Là où il dit 23. En wat daar zegt qu'il hij. est le juste Dieu En hij is de God, hij is dans rechtvaardig. l'assemblée. In een C'est gemeente. une assemblée En in een premier-né. gemeente van Voilà. eerstgeboren. En zie Notre hoe. assemblée Hoe? s'appelle daarom- assemblée. Notre église s'appelle En daarom heet onze assemblée gemeente des premiers. Gemeente eerstgeboren. Mais alors, c'est vrai que notre assemblée s'appelle assemblée En des ja, het premiers-nés. is waar, onze gemeente heet de Quelle est donc eerstgeboren. sa mission? En wat is zijn missie dan? Sa mission Zijn est missie de continuer, is om door te gaan, om door te gaan, de respecter te le respecteren commandement de notre Seigneur Jésus-Christ, de bevel van qui est onze son Heer grand Jezus frère, Christus, die ons grote Allez. broer is, om te gaan, divulguer, proclamer la Om- parole de Dieu om overal het woord van God te verkondigen. Overal Die aan de le mensen connaissent d'abord. die hem qui kennen, le connaissent moyennement, die hem matig kennen, surtout En ceux vooral- qui ne le connaissent pas, vooral aan degenen die hem helemaal niet kennen. particulièrement En aux particulier gens aan mensen, désespérés, aan mensen die geen hoop, de la die moe société. zijn van het maatschappij. Voilà la mission qu'a donnée Dat is de Dieu missie à l'église. God heeft Amen. gegeven, aan deze kerk heeft gegeven. C'est vrai. Het is Mais waar. comme tout enfant Net als ieder kind qui croit à son père ou à ses parents, die gelooft in zijn vader of in zijn mais quelle est ouders. donc la doctrine de cette église? Wat is dan de Qui est doctrine van l'église deze d'Appen? kerk? L'église appelle à pour doctrine De kerk heeft de een doctrine. croire Heeft een doctrine d'abord om te au Dieu geloven. Tout-Puissant, Om te geloven in God de à Allemachtige. l'Esprit, In geest, à son Fils in zijn zoon et à l'Esprit Saint. en in de Telle Heilige est Geest. la doctrine Dat is de de doctrine l'église APN. die deze kerk heeft van APN. Voilà la petite histoire Dit is een kleine verhaal de la naissance van de geboorte de notre van, église, van onze kerk. qui n'est qu'autre que APN. Die wij in afkorting Mais zeggen sur APN. ce, je dirais que Ik zal malgré zeggen, ondanks les embûches, allerlei malgré bevrijdingen, les blocages qui ondanks pourront beperkingen survenir die par konden la komen, suite, je crois ik geloof que notre église dat onze kerk, APN APN, grandira, zal groeien. surtout ne mourra pas, Vooral, het zal niet sterven, mais vivra, het zal leven. racontera les œuvres de l'Éternel. En hij zal de werk van God vertellen. Et voilà
En kijk, zie. Ça sera sa grande histoire, En dat telle zal qu'a été la grande histoire de notre Seigneur Jésus. dat zal zijn groot verhaal zijn Amen. zoals de verhaal van Jezus groot wordt. Pendant ce temps-là, j'appelle Bishop Michel et notre pasteur au nom de Jésus. Merci, que Dieu vous bénisse. Mogen God u zegenen. Amen. Amen. Même si son papa m'a donné bon le moutel. Ze zeggen, Rien que cette phrase, les lobby mink. het zegt al heel veel hoe er wordt over gesproken. Tu te compares à la prière. Dus we begrijpen dat evangelisme niet een makkelijke was, hij was een pittige. Mais Jésus a lesquels. Maar Jezus is toch boven hem. Alléluia. Mais avant tout ça, il avait permission, maman Gisèle. Voordat we gaan bidden, Avant tout ça, il a pour l'église. we gaan eerst bidden voor de kerk. Tout ça, il a pour la couple pastoral. En we gaan ook voor de koppel pastoraal J'aimerais quand bidden. même que tu aies visionnaire église. Ik zou graag willen dat we naar degene moeten luisteren die visie. Wij zijn maar bezoekers, sommigen van ons zijn bezoekers. Et sûrement, la montée manaise dans ma cambo. En in zijn hart Aïe, Sabiso. heeft hij vast dingen die hij tegen ons wil zeggen. Aïe, Sabebana, Aïe. En ook tegen zijn kinderen wil zeggen. 1-2 minutes. 1 of 2 minuten. Parce que je pense que dans ma cambo, c'est lui qui est concerné au plus. Want ik geloof in dingen dat we aan het doen, aan de dingen die we aan het doen zijn, dat Ma cambo, hij iets moet zeggen. En dingen wat hij op zijn hart heeft, condensé à Ebisibiso en haut. dat hij dat tegen ons kan zeggen. Pour vérifier que ceux qui sont là, bon, moi, les Dus zodat wij ook controleren of hij echt bekeerd is. L'abonnement, mais papa, En we ontspannen. Alléluia. Gloire à l'Éternel, notre Glorie aan de Dieu. Heer, onze God. Ndengi ba utiko mema biso na ba ndeko nyonso. Zoals we ons hebben gesproken, alle broeders en zusters die net hebben gesproken. Ezali kaka na nzela ya grâce en Nzambe. Het is alleen maar door de genade van God Eke dat makamba boye salama. zulke dingen kan gebeuren. Na zamulai mingi te. Ik ga niet heel lang spreken. D'abord, Eerst, nalingi na présenter eke Matu azanani. ik wil eerst mijn eigen voorstellen. Wie is Matu? Matu azali marié, Matu is getrouwd. père Vader. de 8 enfants Vader van 8 kinderen. et marié avec En getrouwd la servante Blésophi. met de dienaresvrouw Blessofien. Alléluia. Moi, Sinanga, Mijn vrouw, Blésophi. Blessofien, Ozambe apesa. die God aan mij gegeven. Yewana yebi clé wana côté wana. Alléluia. De sleutel voor Mais u. bien aimé dans le Seigneur, Geliefd in de Heer, ngai vie na ngai est changé na Afrique te. mijn leven is niet veranderd naar Afrika. Bisika mususu te. Ook niet ergens anders. Mais nga na croire na Seigneur Jésus Maar ik geloof in Jezus na Christus. kati na Hollande. Hier in Nederland ben ik geloven. Ezalaki un jour Er was een dag, comme net als Jacob Jacob, batindaki akende kobala ze stuurde hem om te trouwen. eke ntango akomi place moko apose libanga na ye En dat, toen hij op een plek aankwam, zette hij zijn steen. eke ati motu na ye En hij plaatste zo op dat steen. eke amoni likolo En hij zag, hij keek Efongwami. naar boven. Hij zag dat de hemel open ging. escalier ebandi likolo Dat er een trap kwam vanaf boven of van onder naar beneden, naar boven kino na se tot beneden. nzambe apesaki ye mission na nzela banda ekokende En God gaf hem toen een missie voor de weg die hij ging. ngai ezalaki un jour Bij mij was het één dag eke dat na se ya moi oyo hier onder de zon mpe na kati ya mboka oyo en in deze stad eske diable ayebaki wist de duivel eke nakozala motu oyo nakotrouble ka na ye dat ik zijn kant zou esengelaki aelongola ngai Hij moest mij eens weghalen. aepargne nga na libota na nga Hij moest mij weghalen uit mijn gezin. aepargne nga na vie oyo nazalaki Hij moest mij weghalen uit het leven die ik leidde. bafaire retourne nga vers l'Afrique Dat ze mij terug moesten sturen naar Afrika. ndenge la pasteur Jean alobi Zoals de pastor net heeft gezegd. nazalaki un vrai païen Ik was echt een heidene. mpe na bandaki kotambola comme un païen En ik wandelde ook als een heidene. comme moto nyonso azali oyo ayebi yesu te Net als iedereen die Jezus nog niet mais kent. na bonté ya yesu Maar door Godse goedheid. ayebaki ngai Hij kende mij.
banda na libumu na mama Sinds dat ik in de buik van pe mijn moeder was. akosakaki ngai En hij had mij toegewijd serviteur na ye als zijn dienaar. malgré azalaki obstacle ya diable Maar omdat de duivel voor alles malgré gedeed azalaki heeft, plan ya diable maar ook al de duivel gepland, eke plan nzambe dat de plan van God, ezalaki ete naloba ainsi parle l'éternel maar de plan van Un God, jour, dat quand ik il zou va Hollande. zeggen, zo zegt de Heer in Nederland. diable amemi nga De duivel leidde mij, ntina komaka ntina prison leidde mij tot de gevangenis. mais bien aimé tika nayebisa yo Maar geliefde, laat mij tegen jou zeggen, eloko nyonso ekoki kozala na vie na yo alles wat in jouw leven kan gebeuren, eloko nyonso ekoki kutana na vie na yo alles wat je tegemoet kan esengeli oba bishop alobi esengeli tosengaka nanu merci zoals de bisschop zei, we moeten eerst dankjewel na zeggen. se retrouve na prison En ik bevond mij in malgré gevangenis, la douleur ezalaki ondanks dat er heel veel pijn pendant was. 6 mois et 10 jours na prison 6 maanden en 10 dagen in de gevangenis. nayebaki nzambe te Ik kende God niet. nayebaki ni eloko Ik kende helemaal niet. ni koprie Ook niet hoe ik moest ni bidden, kosala eloko hoe ik iets moest mais doen. ezalaki na bato mosusu Maar er waren sommige mensen babandaki kointercede un jour mpo na vie na nga die baden voor mijn leven. ezalaki na bato ebele Er waren heel veel mensen bando kointercede mpo na vie na nga die baden heel veel voor mijn leven. ezalaki na bato ebele Er waren heel veel mensen bando olela mpo na vie na nga die huilden voor mijn mais leven. ezalaki mpo na bato wana te Het was niet voor mais ezalaki par l'esprit de dieu maar het was door ebandaki kosimba bango Dieu epo ete bazala genou fleshi mpo na koplere mpo na ngai de knieën waren om voor mij te eke bidden. jésus na mawa na ye Zodat Jezus in zijn liefde, naleli ik huilde en ik huilde. nayebaki mpe koprie te Ik wist ook niet hoe ik moest bidden. nzambe aspire ngai En God verzekerde me. esengeli oloba En hij zei, je moet spreken. esengeli oprie Je moet bidden. esengeli olibere parole Je moet de woord parce que bevrijden. dieu alobi tout est créé par la parole Want God is alles gemaakt door. nabeleli l'éternel En ik riep tot me de nayebaki Heer. nzambe wana te Maar ik kende wie God me is. nabelelaki nzambe oyo nzambe mama na ngai bandeki kobelela Maar ik riep de God die mijn moeder nalobi had. nzambe Ik zei, God, na se retrouve na 4 coins ik bevind me nu in de vier me balobi hoeken. na ngai Maar ze zeggen tegen esengeli mij, na se retrouve na afrique ik moet nu in me Afrika. nzambe Maar God, soki na retrouve grâce liboso na yo als ik genade kan vinden in uw ogen. ekobimisi ngai esika oyo En dat u mij hier eruit haalt, nakosalela yo zal ik u dienen. mais bien aimé Maar geliefde, nasukaki wana te het eindigde niet alleen daar. bajour eleki na continue koprie Daar ging voorbij en ik bleef bidden. mais bien aimé na mpasi ya sika ya place Geliefde, in de pijn die ik had. okokoma intercesseur koleka même moïse Je kan nog meer bidden dan Mozes mais heeft bien gebeden. aimé na bandi koprie Geliefde, ik begon te bidden. oyo nayebaki nde bapriaka te nde baremesa Ik nzambe wist niet te hoe je moest bidden, hoe je soki balobi moest un vrai païen Als hij spreekt over een nayebaki echte nde baremesaka nzambe te ik wist echt niet hoe je goed nauta moest komela danken. masanga En dan dronk ik Na zware zongi. dranken en ik ging terug nalali en ik sliep. nauta osala esengeli oyo nasala En ik deed wat ik Na je wou nalali. doen en ik ging slapen. nakozwa oyo esengeli nakende na france nakende koteka Ik pakte wat ik wou pakken, ik verkocht het in Frankrijk epuis nazongi en ik keerde terug. me nzambe na bonte na ye Maar God met zijn goedheid atala alobi en hij keek en fia bato oyo ozobebisa hij zei de leven van de esengeli nyonso mpe charge na bango jij moet ook de zorg nu op comme je ndenge nemen. baintercelaki mpo na yo Zoals mensen voor jou hebben gebeden, ekisengeli jij yo bikisa milimo wana Jij moet die zielen redden. nzambe ayoki ve na ngai nasalaki En God hoorde mijn wens die ik had nabandaki gedaan. koprie pendant 3 heures du temps En ik zat 3 uur lang te bidden. eke na se sentir En ik voelde ke na se lever me zo. natiki terre na mabele Ik voelde dat ik was verhoogd. nazo prier En ik bad. na sentir ni douleur Ik voelde geen pijn. ni eloko Ik voelde na niet. se retrouve ke En ik, nazalaki na espace en ik bevond me in een ruimte. nasilisi En ik was klaar. na remercie nzambe nalali En ik bedankte God en ik eke sliep. nzambe alobi na ngai En toen zei God tegen na mij songe in een droom. namoni place ya promenade En ik zag. nazopromene Ik zag dat ik aan het wandelen was. namoni 2 personnes na coin ya mir Ik zag 2 personen aan de muur. babenga vie matu En die riepen mij ouderling maar toe. esika yo ozali Waar jij bent. mais esika na yo te Het is niet jouw plek. nga abi oh ezala esika na ngai te Ik zei, comment oh, waarom is het niet mijn plek? abi parce que toyebi ke eza esika na yo te Omdat wij weten dat het niet jouw momoni plek biso is. place tobimili Maar je ziet waar wij staan. tokoya kobimisa yo kaka place oyo We gaan jij eruit halen. mais bien aimé yoka soko oza na saint esprit Geliefde, luister als je de Heilige na Geest hebt. mokolo moko te na fongola bible Er is geen enkele dan ik mais na répondre bango automatiquement Maar ik antwoord. nakotaki na porte Ik ging door de deur heen. eke nakobima na porte Ik ging door de deur heen. nalamuki Ik werd wakker. effectivement naza na songe En het was in een droom mais gebeurd. bien aimé Geliefde, nabi ah ik zeg, ah, nzambe God,
Wat wilt u mij onderwijzen? Maar God met zijn goedheid. 2 jours passés. 2 dagen geleden. Parce que jour n'a pas de la songe. Want de dag dat Et ça, c'était dimanche. had ik gedroomd was op een zondag. Lundi. Maandag. Fax Outina IND. Er komt een fax van IND. Et que Babi Misangai. Dat ze mij eruit moesten zetten. Sans intervention à Batou. Zonder dat iemand voor mij zou opkomen. Sans intervention à avocat. Zonder dat advocaat. Avocat a ébi rien. De advocaat wist van niks. Même dans la prison, a ébi rien. Zelfs nog mensen gevangen. Sauf dans la prison. Als iemand in de gevangenis. Sauf dat die mama die soit avant 3 jours. Als je de on prépare Kangabisa Kanayo. Dus ja, 3 dagen van Mais Agnès a qui différent. Bij mij was het anders. Fax le même jour, le même jour na Zobima. Dezelfde dat ik eruit Et que quand on a se retrouvé première porte. Toen ik voor de eerste deur stond. Na passé en haut Ekiti. Ik ging voorbij en die deur. Wana ebi bibliothèque. En nog steeds ken ik. Deuxième fois na passé porte. En de tweede deur die ik voorbij ging. Et Kangami. Die sloot zich. Comme la dernière barrière, il y a une réception. En toen waren wij de laatste deur. De taxi haalde mij op. En hij haalde mij de band. En naar mij tot het station. Ze gaven mij al mijn spullen terug. Ik nam de trein tot thuis. Geliefde, maar ik was vergeten wat ik tegen God had gezegd. En ik had mijn vader. Ik zei, deze baas zal niet meer zijn. Ik moet die baan naar buiten brengen dat ik buiten kan doen. Maar geliefde, als je God een belofte doet, je moet dat vervullen. Ik zeg tegen jou, er is een prijs die je voor moet betalen. En et pourtant succès na zaki na ona kati ya ndako. Ondanks het succes die thuis ya bar nde bato bandoko ya. En van de bar hoe mensen kwamen. Na zui place ya munene na pesi yango kombo Bercy. En ik had een grote ruimte. Ik na bengisi ba ready. Na playback. Ik uitnodigde artiesten uit. Na bengisi ba modogo. Ik nodigde een modogo. Mais les bien-aimés dans le Seigneur. Maar geliefde Heer. Mutazo ya lisute. Niemand kwam meer. Tout va na bandeko sala. Alles wat ik deed, niks lukte. Alles wat ik deed, ik slaagde niet meer. Mais parce que c'est l'appel de l'Éternel. Un jour na mokuse, één dag zei God zei tegen mij. Hij herinnerde mij aan de belofte die ik had gemaakt. En mijn levensverhaal. En mijn levensverhaal kwam weer opnieuw. Vanaf de man dat jij was, tot aan de dag van vandaag. En ik herinner me, ik moet God dienen. En ik ging door met bidden. En ik kwam in de kerk. Mefa. C'était dans l'an 2000. Het was? Dans l'an 2000. Het was in 2000. 1999. Na fin de Nazaki na prison. Was ik in de gevangenis. Toen ik daaruit kwam. Nazaki peta ko sala oyo lingaki na sala. En ik had ook de tijd gekregen om te doen wat ik wou. Alexander ke ozana liloba. Maar God zei tegen mij, je hebt de woord. Ozana oyo loko senga ke loba ke ogosalela ngai. Je hebt een belofte aan mij gemaakt wat ik zou doen. En God zet een film weer terug. Mefa. En terug in Mefa. Nde place oyo. Daar bekeerde ik mezelf. Père Nangai, spirituel. En mijn spirituele vader. Pastor Kalubi. Pastor Kalubi. Na grandi pa inaye. Ik was bij hem opgegroeid. Na l'an 2000. China l'an 2000. Van 2000 tot met 2003. Na bandai ko vivre comme mutu nyonso bandai ko vivre. Ik leefde zoals iedereen. In ontucht. Mais la 3, l'an 2003. Maar in 2003. Na ko sala mariage. Toen trouwde ik. Na Mama Plesofie, mwasi nanga. En met moeder Plesofie, mijn vrouw. Na suki wana te. En ik eindig niet alleen. Na l'an 2006. En in 2006. Nde na ekozwa baptême. Toen werd ik gedoopt. Ke na yambi Yesu. En ik ontving Jezus. Lokola mokonzi pe mobikisi. Als koning en redder. Lolenge servante ma fille a route koloba. Zoals zus. Nous croyons en Dieu le Père. We geloven in God et de Vader. Et Dieu le Fils. God de Zoon. Et le Dieu du Saint-Esprit. God de Heilige Geest. Vision la vision ainsi va détailler très bien. En onze visie zal duidelijk uitgelegd, denk ik. Et que tes alito me m'a pas faire la lumière. Het is onstelbaar om mensen naar het licht te brengen. Et que Dieu nous bénisse. En dat God ons zegent. Amen. Amen. Alléluia. C'est épatant. Hein?
Het is verbazend, hè? À chacun son histoire, n'est-ce pas? Iedereen heeft zijn eigen verhaal. Mais il y a l'autre qui a papa Matou, je En pense. vandaag hebben we van papa Matou gehoord. C'est édifiant. Dus als God met jou is, als God jou roept, ook al wil je niet, uiteindelijk ga je het toch doen. Wij begrijpen dat die dingen afhankelijk zijn van heksen enzovoort. Uiteindelijk gebruikt God sommige heksen om toch een bepaalde planning in jouw leven uiteindelijk te voorkomen. Je moet het volume van bangheid verminderen en het volume voor vrees voor de Heer verhogen. Voilà, nous avons ici Maloba, et pas y a maman, pasteur. We staan allemaal op, kerkleden. En we roepen de mannen van God, de dienaar van God om naar voren te komen. Ze komen hier naar voren. Tozo prier non pour l'église. We bidden eerst voor de kerk. Tozo tika cet endroit. We laten deze ruimte na maboko na Nzambe. In de handen van God. Totangaki na ba affiche. We hadden gelezen op de flyers. Ba pesi biso thème na 2 Chroniques. Ze gaven ons het thema, dat was in 2 Kronieken. 2 Chroniques chapitre 7. 2 Kronieken hoofdstuk 7. Verset 11 na verset 15. Vers 11 tot 15. Wana ezalaki libondeli na Salomon. Dat was het gebed van Salomo. Tozo prier pour cet endroit. En we bidden voor deze ruimte. Salinga mawata una ye na moni ba espion na kati ya église. Het deed mij verdriet toen ik kwam, ik zat als spion in de kerk. Maar we gaan bidden, we gaan tegen God zeggen dat uw glorie mag komen in deze ruimte. Alle espionnen die komen om te doen, als ze de nieuws moeten brengen naar het jouw gebed vandaag de aan de hand van dat dat God in Schiedam is gekomen. En we vragen zijn goddelijkheid hier. De dienaar voor God gaan bidden. Om deze ruimte in ons God te laten. Deze ruimte, deze God te laten. Père éternel, nous prions et nous demandons à toi d'étendre ta main dans ce lieu. Nous prions notre Dieu de contrôler cet endroit. Nous prions Saint-Esprit. De l'histoire de cet ensemble, nous prions que ta gloire, Seigneur, soit opérationnelle comme jamais au début. Seigneur, les plus jeunes, nous voulons voir ta main agir extraordinaire dans le nom de Jésus. Bénis, Seigneur, au Dieu. Bénis, Dieu, que ce mystère Seigneur, marche avec cette assemblée de prières. Seigneur, au Père, manifeste-toi au Dieu. Merci. Au nom de Jésus. Seigneur éternel, toi le Dieu du ciel et de la terre, le créateur de toutes choses. Seigneur, nous venons encore devant ta présence. Seigneur, pour recommander cette assemblée entre tes saintes et puissantes mains. Seigneur, nous demandons que ta main puissante, oh Dieu, soit sur cette église au nom de Jésus. Je te prie, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Seigneur, quand Jacob a fait le temple, Seigneur, ce n'était pas toi qui l'as dit, mais c'est Jacob qui a vu les chefs. Voyant les anges monter et descendre. Et Jacob a dit dans sa prière, là où je vais, si ta faveur est sur moi, je reviendrai éternel pour te bâtir une église.
l'église om Bethel. een kerk voor u te bouwen. Et c'est là que Jacob a fait par rapport à la promesse. En dat deed Jacob. Aujourd'hui aussi, mon Dieu, Vandaag God. nous venons écouter le témoignage de l'évangéliste We de hebben de Matou. getuigenis van evangelist Il t'a Matou. promis, il a dit, Seigneur, il va te servir. Hij heeft u beloofd dat u aan de Et Père, il te sert dans cet endroit. En Heer, hij Voilà pourquoi nous t'invitons, Daarom nous t'appelons, dan roepen que tu wij règnes, Seigneur, dat u mag que eten. cet endroit, au Père, Dat deze ruimte. soit agréable. Dat voor u Afin que toute personne Zodat elke qui persoon pourra entrer en ce lieu, die hier binnen zal komen. s'il est malade, Als hij ziek is. qu'il reçoit la guérison. Dat hij zijn genezing zal S'il est un pécheur, Als hij een zondenaar qu'il is. se convertisse. Dat hij zich mag bekeren. S'il est possédé, Als hij bezeten qu'il is. soit délivré. Dat hij bevrijd mag Ce zijn. n'est toute personne Geliefd God. qui pourra rentrer en ce lieu au Père, Die hier binnen zal komen. recevra le salut Zal de redding dans krijgen. le nom puissant de In de naam van Jésus. Jezus. Papa, je te prie Vader, ik bid que dans cette église, dat in deze tu kerk. tires gloire, Dat u glorie. pas un homme, Alléluia. que toi seul es Maar Dieu, niet een mens, maar dat u tu hier. tires gloire. Dat u hier. Écoute toutes tes prières éternelles. Hiervoor elke Il gebed. va monter en ce lieu vers toi. Dat naar u toe zal komen. Exauce-les du haut des cieux. Verhoren. Et que sur la terre nous puissions te En glorifier. zodat wij hier op de aarde u Fais-le kunnen parce komen. que tu es notre Dieu. Doe dat, want u bent onze God. Fais-le parce que tu es notre Père. Doe dat omdat u onze Dans vader le bent. nom puissant de Jésus. In de naam van Jezus. Seigneur, je viens maintenant m'opposer Hier, ik verzet me nu à tout esprit contraire à ta volonté. tegen alle die tegen u À is. toute déviation, Père. Tegen alles wat niet Je van u is. m'oppose à cela. Ik verzet me Dans daartegen. le nom puissant de In de naam van Jésus. Jezus Christus. J'implante ta croix au Père. En ik plaats uw Et kruis. ta victoire. En dat uw glorie, Merci dat uw overwinning. Dat Jusqu'à ce overwinning que is Christ tu gegeven. reviendras. Totdat u Christus zal Afin que terugkeren. cette assemblée aussi, le premier-né, Zodat deze gemeente is puisse geboren. monter au ciel. Dat de hemel mag Pour la gaan. gloire de ton Seigneur. Voor de glorie van Dans uw le naam. nom de In Jésus-Christ. de naam van Jezus Et Christus. nous avons ainsi prié. Zo hebben wij gebeden. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Glorie aan u, Jezus Christus. Amen. Alléluia. Alléluia. Là, maintenant, nous voulons inviter Nu willen we uitnodigen les membres de cette assemblée. de kerkleden van deze kerk. Alléluia. Passez devant. Jullie kunnen naar voren komen. Ceux qui sont là. Die aanwezig zijn. Parce qu'aujourd'hui, on nous a donné Want vandaag hebben ze... que 50 personnes devaient entrer dans cette salle. Ze hadden tegen ons dat alleen 50 personen mochten hier Et j'ai binnenkomen. vu beaucoup de gens dehors. En ik heb heel veel mensen buiten gezien. J'ai même parlé aux policiers. Ik heb zelf tegen de politie gepraat. Et le policier a dit, Le la poli- loi nous dit 59, 49 personnes plutôt. De politie heeft alleen 49 On ne personen peut pas mogen faire binnen. entrer plus de ça. Er mogen niet meer mensen dan dat Nous savons binnenkomen. que d'autres gens sont dehors. En wij weten dat sommige mensen buiten zijn. Et toi et moi qui est en ce lieu, Maar jij en ik die hier zijn. tu représentes les autres qui sont dehors. Jij representeert de mensen die er buiten Les zijn. papas, les mamans et De les vader, de enfants. moeder en de kinderen. Bien-aimés, on venait de nous prêcher du temps. Ze hebben ons gesproken over de tijd. Racheter le temps que Dieu nous a donné. Grijp de tijd die God aan ons heeft Ne gegeven. négligeons pas le temps. Negeer de tijd niet. Aujourd'hui, il y a beaucoup de gens qui ont des cheveux blancs. Vandaag zijn er heel veel mensen die witte haren hebben. Atteint l'âge de 50 et de 60 ans. Op een leeftijd van 50 of 60. Et ils regrettent En les ze années hebben passées. spijt. Ze hebben spijt van alle Ah, tijd si die ze hebben. j'avais fait ça, Als ik dit had gedaan, aujourd'hui ça n'allait pas être dan ainsi. zou het vandaag niet meer zo Et zijn. je vous en supplie encore, En ik smeek jullie opnieuw, soyez l'offrande wees geschenken que Dieu nous a donnée. die God ons heeft gegeven. Dieu nous a recommandé plutôt dans sa parole. Die God ons bevel in zijn woord. Soyez cette offrande-là vivante, Wees die levende geschenk. cette offrande-là sainte Deze heilige et cette geschenk. offrande-là agréable En deze geschenk die aangenaam devant is le Seigneur. voor de Heer. Votre mission Jullie missie, est d'amener la gloire de Dieu dans ce het is lieu om de glorie van God in deze ruimte et te de brengen. soutenir aussi l'homme de Dieu. En de man van God te steunen. Pourquoi les hommes de Dieu qui sont devant nous Daarom de mannen van God die voor ons vont staan, aussi prier pour ces gens-là. zullen ook voor deze mensen Là, je bidden. donne le micro à Bishop. En ik geef de microfoon aan de bischop. Les hommes de Dieu, on va lever nos mains. De mannen van God doen ons handen omhoog. Ces hommes et ces femmes ont besoin de rédemption. Deze mensen hebben jullie samen Nous nodig. prions pour les We bidden al in de naam van Jezus.
Nous voulons, Seigneur, encore une fois, les prier sur Dieu, de demander, Seigneur, les membres de cette assemblée, entre tes mains, Seigneur, afin, Seigneur, de les encourager, de les fortifier. Seigneur, mon Dieu, remplis-les de ta gloire, de ta puissance et de ton onction. Seigneur, mon Dieu, que tu développes, mon Dieu, ce ministère, que tu développes, mon Dieu, les talents, les dons dans leur vie, Seigneur, afin d'aller, mon Dieu de gloire, parler de toi, annoncer, mon Dieu de gloire, et salut à d'autres personnes, mon Dieu, qui ne te connaissent pas encore, mon Dieu. Que chaque personne, mon Dieu, soit une bénédiction pour la gloire de à toi, Seigneur, si ce n'est pas toi qui l'as fait. Et je crois que ces papas, ces mamans, ces frères, ces sœurs, est dans ton plan. Et puisqu'il est ici, dans cette assemblée, je prie pour que chacun soit une bénédiction pour cette assemblée. Au nom de Jésus, donne à chacun les capacités nécessaires, spirituelles, physiques, matérielles, financières. Donne à chacun, Seigneur, tous les nécessaires dont l'Église a besoin. Ô Seigneur, et de ces hommes et de ces femmes sont de puissants serviteurs et de puissants servants. Au milieu de ces hommes et de ces femmes sont de puissants gagnants d'âme. Au nom de Jésus, des modérateurs, des chantres, des partenaires, des intercesseurs, des administratifs, de soutien pour ton œuvre, des anciens, des diacres, des diaconesses, et que sais-je encore comme de vocation. Positionne les seigneurs dans ton volonté. Oui, Seigneur. Plaats hun in hun wil. Je prie. Ik Pour que bid. chacun soit une bénédiction pour ton Ik bid dat serviteur. in ieder geval een zegen kan zijn voor deze Une gemeente. bénédiction pour ton église. Een zegen kan zijn voor deze Nous kerk. refusons, Seigneur, Wij weigeren hier, des hommes et des femmes comme Corée Dathan. de man en vrouwen. Nous voulons des hommes et des femmes comme Josué au pied de Moïse. We willen de mannen en vrouwen Que die les net als reçoivent Mozes l'onction zijn. nécessaire Net pour als cela. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Vous pouvez rentrer à votre place. jullie kunnen L'évangéliste plaatsen. Matou arrive et sa femme. De evangeliste maar toekomen met Homme zijn de Dieu, vrouw. avec tout le respect, cette fois-ci, nous allons nous approcher. Mannen van God, met alle respect of jullie hier naar Ils voren vont komen. s'agenouiller. We gaan op hun knieën. Gloire à Jésus. Agenouillez-vous. Glorie aan de Heer. Regardez-nous ici. Regardez le sanctuaire devant, entourant les hommes de Dieu. Je vais demander particulièrement à l'évangéliste José de s'approcher. Je ne sais pas que nous allons procéder à votre ordination, vous l'avez déjà été, Papa Matou, mais par rapport au travail que nous venons de faire, Aan de hand van de werk dat gedaan. nous voulons prier pour vous pour un nouveau départ. We willen voor hem bidden voor een nieuwe vertrek. Pourquoi ta femme est là? Parce Waarom qu'elle a is une partie importante, Want zij heeft ook een gedeelte, une part een importante bijdrage dans tout ce que tu feras. aan in alles wat jij zal doen. Les choses dépendront d'elle. Veel dingen zullen afhankelijk van haar zijn. Voilà pourquoi nous l'associons à ce travail. Daarom brengen wij ook haar in dit werk. La prière que nous allons faire, c'est que De Dieu gebed die wij zullen doen, à vous donner la force, is dat God jullie kracht moet geven la sagesse, en de wijsheid les capacités, en de capaciteit. plein d'amour pour tous ces enfants que tu Veel liefde voor alle kinderen die jullie hebben en zullen krijgen. des grands cœurs, Een grote hart. et que dans vos faiblesses, que Dieu vous soutient, En in jullie zwakheid dat God jullie altijd mag steunen. que vous sachiez persévérer, Dat jullie altijd doorzetten. surtout quand Dieu voudra pour vous. Totdat God het wil. Tot aan wat God wil. Homme de Dieu, approchez, approchez. Là, il est quelque chose de la sacrificature. Avancez. Approchez, marchez ici. Mannen van God kunnen dichterbij komen. Maman Tina vient. Maman Tina est là sur demande de Maman Pasteur. Mama Tina is hier gekomen. Elle a
un chapitre important dans leur vie en tant que couple. Zij heeft een groter hoofdstuk in hun leven, in hun stad, Ministère. ook in hun bediening. Et à cause de cela, elle a voulu que maman Tina soit là. En op verzoek van mama Lucette, daarom is mama Tina hier aanwezig. Nous allons lever nos mains. Bijvoorbeeld, Maman Pasteur Gisèle va mettre sa main sur Maman Pasteur. mama Giselle, Pasteur José va mettre sa main sur dan gaat de hand zetten op mama Et Lucette. nous élevons nos voix tous pour Accorde à cette femme, oh Dieu, la sagesse, mon Dieu, mon roi. Accorde à cette femme, oh Père, l'intelligence qui vient de toi dans le nom de Jésus. Accorde à cette femme, oh Père, qui a fait un grand cœur éternel, le cœur d'une mère, qui fait s'enseigner, qui fait compatir, qui fait aimer, le cœur qui vient de toi. Seigneur, accorde à cette femme la force qui vient de toi. Soutiens-la, mon Père, dans la conseil, dans la formation de cette église. Accorde-lui la sagesse. Accorde-lui l'état. Aucun homme ne pourra être capable. Ce n'est pas davantage. On a la force. On a la force. On a la force. Le tout-puissant, utilise ton serviteur davantage. C'est toi. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le Fils de Dieu vivant, avec l'autorité que tu m'as donnée, De autoriteit die u aan mij dans le geeft chef de l'Église, als baas van kerk. je viens sceller les prières de tes serviteurs et de tes servantes. Ik zet al uw gebeden vast voor alle dienaren in de naam van Jezus. Je vais te dire, Seigneur, Ik wil tegen u zeggen, que Heer, ce couple, dat deze koppel dans leur travail, in hun werk, dans leur mission, in hun missie, accorde-leur la faveur geef hun uw d'être gunst. continuellement à ton écoute. Dat ze altijd naar u zullen Au luisteren. nom de Jésus. In de naam van Jezus. Que l'ennemi ne falsifie rien Dat de vijand niks voor hun zal parce que doen. tu le diras. Dat de vijand niks zal verwijderen wat u Parce tegen que hem tu me zegt. dis Want u zegt que succès n'a pas moi et je dépend de rien. dat het succes van u afhankelijk is. Maintenant, il y a une onction qui va descendre. Er zal nu een salving Il y a komen. une puissance qui descend Er maintenant. zal nu een kracht die zal Il y komen. a une grâce Er is een genade qui vous touche maintenant. die u nu zal aanraken. Il y a quelque chose qui est en train de se passer. Er is iets wat gebeurt. Parce que Dieu sait que vous en avez besoin. Alléluia. Gebruik hem Pour ta gloire. voor uw glorie. Père, Vader, utilise-les dans cette ville de Rotterdam. gebruik hem in deze stad van Rotterdam. Que beaucoup soient bénis par eux. Dat velen zullen gezegend worden door hem. Bevrijding, genezing. Arrive au travers d'eux. Zal komen aan Sala. Oyo kupambula bango apambula. degene die hun zal Oyo zegenen zal misi gezegend. bango akutana na yo. Degene die hun zal bestrijden Au nom zal de gezegend Jésus. worden. In de naam van Jezus. Bakere de succès en succès. Dat ze alleen maar met succes en succes zullen vooruit zal komen. Geef hen een grote hou, want deze werk is hard. Geef hen liefde. Dat ze van hun kinderen zullen houden. En dat de kinderen ook van hen zullen houden. In de naam van Jezus. Alles wat ze zullen doen, dat ze zullen doen met uw Jezus. En in uw, met uw wil, dat het zal slagen. In de naam van Jezus. Soyez tous égardés. Wees in alles Au gezegend. nom du nom qui est au-dessus de tous les noms. In de naam van God, Yé Osho van God die Abbas. boven alle namen is. Amen. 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 L'église acclame très fort. Kerk, applaudisseren heel hard. Que Dieu vous bénisse. Merci, homme de Dieu. Les hommes de Dieu avaient accepté de prendre leur place et je ramène le micro au président du culte. Merci beaucoup, nous avons fini notre travail.
Applaudissez une fois de plus notre Dieu, notre Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, nous allons nous mettre debout pour vraiment terminer notre soirée. Nous voulons dire merci à notre Dieu parce qu'il est merveilleux. Parce que notre Dieu a fait de grandes choses. Et nous sommes vraiment dans la joie. Amen. Comme c'est la fête de bien-aimés, est-ce qu'on ne peut pas chanter une chanson vite fait là, on termine dans la joie, qu'on remercie notre Dieu parce qu'il est merveilleux. Amen. Mais la fille qui jouait la CD, amen. C'est au Mungongo. Amen. Amen. Bien aimé, c'est la célébration, c'est la fête. Dansons, remercions notre Dieu dans cette attitude. Et juste après, nous allons appeler l'évangéliste Matou qui va clôturer ce moment et bénir l'assemblée au nom de Jésus-Christ. Amen. Gloire à Dieu. On chante. Come on. Je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh. Il m'a ôté de ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Oh, je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh. Il m'a ôté de ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Oh, mon papa est fidèle, il ne m'abandonnait jamais. Non, je ne peux rien à faire, car Yahweh m'a libéré. Oh, chantons, je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, car Yahweh m'a libéré. En proclamant, je suis dans la joie. Quelle joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, car Yahweh m'a libéré. Oh, Dieu va faire encore. Dieu va faire encore. Oh, Dieu va faire encore. Dieu va faire encore. Oh, Dieu va nous bénir. Dieu va nous bénir. Oh, Dieu va nous bénir. Dieu va nous bénir. Oh, chantons alléluia. Il guérit les malades, il ressuscite les morts. Il est puissant pour sauver, il ne change pas. Dieu va faire le miracle, les prodiges. Dieu va faire encore. Chantons alléluia. Il guérit les malades, il ressuscite les morts. Il est puissant pour sauver, il ne change pas. Chantons, Dieu va faire le miracle, les prodiges. Dieu va faire encore. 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 Alléluia, alléluia. Il guérit les malades et ressuscite les morts. Il est puissant pour sauver, il ne change pas. Dieu va faire le miracle, les prodiges. Dieu va faire encore. Mon nom est écrit là au ciel. Oh, mon nom est écrit. Oh là-haut, mon nom est écrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est écrit là-haut, là-bas. Je suis pas président, mais
est merveilleux. Amen. Bien-aimés, à la fin de cette réunion, Geliefd, aan het einde van deze ne partez bijeenkomst pas encore si vite. ga je niet zo snel weg. Oh, mais c'est la fête, c'est la célébration. Omdat het feest is, een On a viering is. fait tout ce qu'il fallait du côté spirituel. We hebben alles wat moest worden gedaan aan de geestelijke kant. Préparé un peu quelque chose. En ik denk dat de kerk ook iets had voorbereid om te eten en te drinken. Nous allons tous partager à la fin du culte. Zodat we dan samen kunnen eten aan het einde van Que deze Dieu vous bijeenkomst. bénisse beaucoup. En dat God jullie allemaal nog geeft. L'évangéliste Madou, apprenez son nom pour Dieu. En ik roep de evangeliste Mazou, we applaudisseren God. Nous prions. We gaan bidden. Le Dieu d'Abraham, De God van Abraham, le Dieu d'Isaac, de God van Isaac, le Dieu de Jacob. de God van Jacob. Père éternel, mon Dieu, mon roi, Vader, mijn je hemel, t'invoque maintenant. ik roep u nu Que aan le ciel reste ouvert maintenant. dat de hemel wijd Que la open rosée du mag staan. ciel, Seigneur. En dat Et als de Et que la puissance du Saint-Esprit souffle maintenant. dat het nu mag Remplis maintenant ce lieu, Seigneur. en deze ruimte mag vervullen. Père éternel, Vader hemel, oh mon Dieu, mon roi. mijn God, Et que tout pied que Nyatakati ne sika. dat elke voetstap die Même les étrangers, zelfs de même les Malekoma qu'on les cancela. en zelfs de mensen die Et voor mij que geloven, ensemble, een God, ceux qui va tirer le corps de la bango, dat als ze een et voetstap qui va zetten, trouver vie, dat ze leven kunnen vinden. trouver vie, Dat ze leven kunnen krijgen. et qui va trouver vie, Dat ze leven kunnen krijgen. et que moko la moko, En dat een ieder, Zambe ajwa la joie, dat die vreugde kan krijgen. Zambe posa motema moko la moko, En die God, dat de wil van et que iedereen qui sama na kombo na Yesu. dat mag vervuld worden. Le Dieu d'Abraham, De God van le Abraham, Dieu d'Isaac, de God van Isaac, le Dieu de Jacob. de God van Nous Jacob. sommes présenteurs maintenant. Ik ben Bando voor yo pesingai. alle kinderen die aan mij Quel boisa Nicolas Nangai. dat de glorie die Et nu là over mij tabango is, maintenant. dat ook boven mij Zambe zijn. fin que va que quoi annoncer. Zodat ze La gaan royaume du ciel. de Au koninkrijk milieu de toutes les nations. in alle Je namen. les bénis tous au nom de Jésus. Tegen de armen Au nom de Jésus. in naam van Jezus. Au nom de Jésus. Et que Christ En dat Christus, soit notre partage. dat hij ook deel Et que van Christ. ons zijn. En dat Et Christus, que soit notre soutien. dat de ouders ons Et que steunen. Christ En dat Christus, soit notre lumière. dat hij onze licht Que lumière les hommes là maintenant. dat de licht dat nu Seigneur, que schijnt. va le battre Zambe à Matou. Dat À mensen visiter Sida. dat de Et que Sida ne le bama. vader van man, Et que Sida ne bata. dat de schiet aan mijn Et que les gens de Sudam en dat de va mensen confesser que c'est Christ qui est rentré. dat we zeggen, Au nom de Jésus, je te bénis l'éternel. ik zegen hier, Parce que yo mandaka, want u que begint yo sukisaka. en u sluit af. Merci Jésus, n'aime que yo so Dank u wel, encheminé. Jezus, want u gaat met ons. N'aime que bisika yo tracer chemin na yo. Ik weet dat we u een weg Moto heeft tako gezet. iko boma yanko. Niemand kan die weg verplaatsen. Parce que ceux qui le font lui, Want als u opent, moko takangaka. niemand kan sluiten. Père éternel, Vader, aujourd'hui on peut cycler. u zegt Je le ouvre maintenant. en ik Je open le ouvre le ciel maintenant. Que la puissance de l'éternel soit dat manifestée maintenant. er zich nu L'onction divine ouvre ce lieu maintenant. Que la puissance de Jésus soit agir maintenant. Jour et nuit, Seigneur, veille, veille die dag en nacht sur ce lieu. waak over deze Et que ruimte. ce lieu, En dat deze ruimte, Seigneur, Vader, et que les anges gardiens célestes, en dat de ils campent tout autour. engelen, dat ze om Que la deze lumière, ruimte zullen omringen. que En le dat feu het- en dat de qui vuur, ne tait pas, dat het nooit mag que l'huile coule dat de olie jour et nuit, altijd zijn gieten dag en nacht. afin que, Zodat va confesser, ze kunnen et que bevestigen Jésus dat Jezus est Seigneur. de Heer is. Et Jésus est Seigneur. Dat Jezus, Et Jésus est Seigneur. dat Et Jésus est le roi des rois. Jezus Je de te lève maintenant. Je te lève maintenant. Je te lève maintenant. Au nom de Jésus, In naam van Jezus, sois béni. wees gezegend. Je sais cette prière En par le ik sang précieux du sang de Jésus. sluit deze gebed met het bloed van Au nom Jezus. de Jésus. In naam van Jezus. Amen. Amen. Merci. D'abord, Ik dank, merci ik bedank ik, parce que les hommes de Dieu want de dienaren van God, ont mérité ze
Ze hebben dat verdiend. Double honneur. Ze hebben dubbel eer verdiend. D'abord, Ten allereerste, la qualité, in de kwaliteit. ya onzambe abenga bango. Voor wat God hen heeft geroepen. Bazo mérité. Ze verdienen. Bazo double honneur wana. Om deze dubbel eer te krijgen. Na telemisi. Ik laat opstaan. Pastor José Okoko. José Ekoko. Yembe azali tokamba eklizia epai. Hij begeleidt de kerk. Nzambe a établi kati na Rotterdam. Degene die God heeft Bao bazali bapili à Rotterdam. We zijn de pilaren. Bao bazali kotombola kombo ya Yesu. À travers na bango na biso totelemi. Kolete Christ akozala élevé. Papa Nzambe apambola yo. Parce que koya na yo ezali inili pamboli pona tina. Ya ensemble appel. Et que Dieu a souvenu pour la mokolo ya lelo. Dat God aan u mag terugdenken voor uw komst vandaag. Nazobeli pasteur Roberto. En ik laat pastor Omo bazali à la main éternelle. Isika oyo pasteur. Bienvenue à Zali Tokamba. Malgré ce Zali na bisote. Omdat hij er niet is. Ezali na obstacle moko yaki. Er was een beperking. Mais nazo komi ensemble parce que yenda permetaki que tozala nombre oyo. Ik dank hem. Parce que vous les alaki libanda. Et que les hommes avaient été tous à la limite, tous à haut et qui Maar God wou dat we zo. Il y a mon appel de l'homme de Dieu et que les hommes a fait na pambola yo. God u zegenen. Alléluia. Na pamboli l'homme de Dieu. En ik dank de man God. Nasima. Achter. Et que les hommes a pambola yo. Mag God u zegenen. Et que azali moko. Hij is er één. Ma pilier oh toujours à zotelema. De pilaar die altijd opstaan. Papa na biso Frank. Onze vader Frank. Moko azali. Hij één. La maman Gisèle. La télévision couple oyo. A venir biso ensemble. Le serviteur Frank et que Dieu te bénisse. Na ebi koyei na yo ezali ili pamboli bona tina appel. Et que les hommes appellent na pambola yo. En wil God jullie ook zegenen. Nazo remercier lisusu l'homme de Dieu. En ik bedank nogmaals. Mon papa. Mijn vader. Mon grand frère. Mijn broer. Et que Bishop. Y compris na couple na ye. Bishop Michel. Et que Zambé a pambola bango. Et que Zambé a béni bango. Et que Zambé a pambola bango. Na passé micro pa Bishop à sa prière de clôture. À bénir le peuple nous soyaki. Alléluia. Na kwa kobosa mais na kwa kobosa la été. Ik kom bij Na si rapesi no histoire. Histoire à Nzela Zamolari. Die weg was lang. Mais tous autres acheminer maintenant Nzela Emmanuel. Parce que la ténèbre couvre qui miso. Mais les autres ont vers la lumière. Les autres collègues n'angai. Nzela Christ. Tous autres ont ma collègue côté à Moutouana. La nuit côté à Congo n'a été passé à un méchant. Nazo élevé le nom de Jésus. Nous tous à la chemin. Le pasteur Chano a outil na Belgique. Azotama les sous ensemble moko ezali kati na Belgique. Yeye azali moko. Azo soutenir les sous appel. Et que Dieu d'appel a souvenu pour nous. Amen. Nous sommes pour nous sommes pour Tendre Papa d'amour, nous voulons te dire merci pour tout ce que tu as accompli avec nous en ces lieux. Qui sommes-nous? Si c'était toi en nous, Seigneur. Sans toi, nous ne pouvons rien. Mais avec toi, nous arrivons à faire des choses. Et merci. Parce que tu nous as bénis dans le cheminement de ce travail. Et maintenant que nous sommes à la fin. En nu zijn we op het einde. Je bénis le chemin de retour de chacun. Ik zegen de komst en de teruggang van iedereen. Le pas de celui qui marche n'est pas son pouvoir. Il est donc à ton pouvoir. Ze zijn in uw macht. Je prie pour que tu gardes le départ et l'arrivée. Daarom bid ik dat u hen mogen beschermen in hun vertrek en hun aankomst. Pendant le moment de communion fraternelle qui va suivre cette célébration. Heer, u gaat met ons.
Je bénis ce moment. Ik zegen deze moment. Je bénis les manger et les boire. Ik zegen alles, het voedsel en dranken. Sanctifie-les. Reinig het. Que ces aliments, Dat al deze que voedsel, ces boissons dat al deze drank, soient une bénédiction pour la santé. dat het een zegening kan zijn voor Que onze ce soit la gezondheid. santé physique, Al is het onze que ce soit la gezondheid santé lichamelijk spirituelle. en onze geestelijke Et bénis gezondheid. toutes les mains qui ont préparé. En zegen elke hand die heeft gekookt. Oui, Seigneur, Ja, Heer, nous sommes à la fin. we zijn op het einde. Juste à la fin de ce programme, Aan het einde van deze programma. mais pas à la fin des choses. Maar we zijn niet aan het einde van alle dingen. Pour la continuité des choses, Voor het vooruitgang van alles, nous voulons y aller avec toi. we willen met u voortzetten. Que l'amour de Dieu le Père, Dat de vader van de, grâce de de notre liefde van de Seigneur vader Jésus-Christ et la communion par le Saint-Esprit en de genade en de eenheid met de Heilige Geest, soit ton partage mogen het van jouw bijdrage zijn. Vandaag et à jamais. en voor altijd. Au nom de Jésus. In naam van Jezus. Amen. Dieu vous bénisse. Dieu vous bénisse.